Lietsere klassen en meer lesuren. Dat is de basis van het nieuwe onderwijsconcept dat van Nijweke Manje hier in de verbouwde basisscholen De Winde aanbeen wordt. Met nog een week te gaan binnen de docenten drokdwaande met de inrichting van de lokaal. Lokaal met net meer dan 16 stoelen, want zagrut worden de klassen. En dat is een grut voordeel. Ja, heerlijk. Lekker voor de kinderen, denk ik. Lekker voor mezelf. Kinderen kunnen rustig aan het werk. Met 16 kinderen in de klas heb je veel aandacht voor het kind. Om die klassen iets te houden, wordt op een soort orenkosten besparen. Ze is er bij gelijks net een soort personeel. We hebben een squallenleider, conciërge en verder alleen nog docenten. Dus we hebben geen systeembeheer, we hebben geen administratie. Scheelt natuurlijk in de kosten. Ja, en voor de rest, ja, maar om je hem heen. Wie zegt altijd, uw geld zit net in de stien, uw geld zit bij de ben. Dus wat we doen, en dat show je een bij de winden, we knappen op, we renoveren, maar we zetten geen nijbouwdel. En zo kan al het geld dat er binnenkomt inzetten worden voor het onderwijs zelfs. En dat spreekt een soort mensen aan. Maar liefst 120 ben waren aanmelden voor het eerste jaar. En er is maar plak voor 80. Er wordt dan ook een soort verwachten van het nieuwe onderwijsconcept. Nou, de individuele aandacht. Je sneeuwt niet onder. Het contact, het onderlinge contact tussen docent en leerling, verwacht ik dat dat toch intenser is en meer op maat zal zijn. Dus meer echt contact. Doel is dat er elk jaar een nieuwe groep van 80 bij komt. Grutter maakt net. Op het moment dat de klassen groter worden, op het moment dat de squallen groter wordt, ben we net meer kleinschalig en persoonlijk, maar worden we grootschalig. En ben we net zo volle oors meer dan oorenskwalen. Dus wie zijn 80 leerlingen, dat is het maximum.